juli is in Surusterveen het kernproject Kom erbij officieel uiteenzet. Het nieuwe moetingsplak en inerinpunt jouwt inwoners uit Surusterveen en omkrieten een leegdrompelig plak voor contact, structuur en stiepen. Kom erbij is bedoeld voor mensen zonder zorgindicatie, maar die het wel verlet hebben van een extra steuntje in de reg. Ik ben Vrouwina Verdekken van Keren Welzijn, projectleider van Team Welzijn. En wie ben je jongens? Bij Kom erbij, of Kom erbij, hoe het precies was. En eigenlijk gaan we dit opzetten samen met het puzzelduo hier in Surhusterveen. Omdat wij eigenlijk zeggen dat er een soort mensen binnen die zich soms wel even alleenig vielen, nog aan een zinvolle dijstructuur. Om die sociale structuur in die dorpen goed op te bouwen, dat mensen een keus hebben in waar kan ik eigenlijk heen. En we willen eigenlijk hier zien wat mensen echt goed kennen. Joet is de opening en we willen mij Kom erbij eigenlijk een plak realiseren waar iedereen gewoon binnenrennen kan voor een praatje, een bakje koffie. Iedereen is welkom. En het is eigenlijk een beetje bedoeld voor mensen die wat meer structuur in hun leven nodig hebben, wat meer ritme, sociale contacten opbouwen willen. Maar juist ook voor mensen die mij een vraag zitten of die een luisterend eer nodig hebben. Waar iedereen hun eigen verhaal meeneemt, hun eigen talenten. En dat je samen met elkaar iets deelzet. Waar iedereen gewoon zichzelf wezen kan. Dus we gaan net zien wat in net kan. En dat is ook vooral welzijn. We gaan zien wat in je wel kan. Dus stel dat je goed fotograferen. Dan geven we mij die zien van wat zoest u daarin kennen hierin. Kom erbij. En dan gewoon een bakje koffie halen is ook natuurlijk helemaal goed. Maar het gaat om de ontmoeting samen met elkaar. En met elkaar er een mooie mannen en midden van maakt. Dat gaan we met de mensen uitzoeken, want het is van de mensen. En met de mensen gaan wij bedenken, wat willen we dan doen in die paar uren. We sluiten altijd af met een lunch met z'n allen. Ik ben hier zelf op dinsdagochtend. En dat is van 10 tot 1 zeg maar, ben ik hier. We betrekken er vrijwilligers bij die ook ons gaan helpen met de begeleiding van de groep. Je denkt misschien het is alleen nog voor ouderen, maar dat is echt net zo. Het is echt voor alle leeftijden. Dus je bent hier echt, kom erbij, echt heel welkom om echt mij juist te zien. Vooral te zien wat je zelf kent. Voor mezelf, zeg maar, dit werk zie ik als heel erg waardevol om mensen te kunnen helpen. In hun, waar lopen ze mee rond, waar lopen ze tegenaan. Mensen hebben soms een luisterend oor nodig en die kunnen wij, en in dit geval ik als ik hier ben, bieden. En mensen die daarmee weer op weg helpen in het leven eigenlijk.